neus, stoot je je neus in mannen. Yes. Ja, mooi. Echt een zaak. Zo'n hond, die hond, als hij dit aan Ellie laat zien, ik ga helemaal gillen, die zegt, die hond wel? Mijn hond. Die is mijn hond wel? Ik ben niet eens van die mop. Ja, kijk hier. Kijk hier. Vanochtend, ik ga al toch tegen skiën en jij wou hem even uitlaten. Toen was het helemaal goed. Toen achter mij aan, maar voor jou weet je dat je al kans op moest. Ik zie dat op deze kant nog in. Ja, En belaf even keer, ja. Waar moet je? Oh, daar. Ja, toen was ik nog opgelopen, dan Ja. en toen heb je nog iets geweest. En toen waren we achteraan en ik was weer even los. Maar toen ze gauw terug op, dan zat ze volle handen naar huis gegaan. Ja. Dat is toch wel weer vastgedaan, denk ik. Nou, Ja, is het soms heel moeilijk voor ze. ja. Ja, en mijn schat, die zagen dat ik aan de andere kant van de auto stond. Dus die kwamen uit de auto en die schoot de andere kant op, zo naar mij toe. Maar daar stond ik niet aan de andere kant. Nou, voordat we ze terugkregen. Ja, ja. Nog gisteren nog, ik was ook over Grasveld en was ik een beetje door. En Flip die liep op de andere kant, nee Jobbe was het, liep de andere kant op. En die liep gewoon door. En Jobbe, hier ben ik! En het is een heel bepaald doel, nou gewoon door.